Even ter herinnering, hè? Is het boven verwachting? Ja, op voorhand wel. Op voorhand, als we dit hadden geweten, dan hadden we daarvoor getekend. Ja, maar nu waar we staan, vinden wij hier met z'n allen niet gestolen. Dus is het vanzelfsprekend? Nou, dat kost heel veel tijd en energie om daar te staan, dat is duidelijk. Je kunt vierde blijven? Wij kunnen vierde blijven, ja. Waarom niet? Alleen, dan moet het bij ons ook wel... dan moeten we op dezelfde voet verder gaan. Dat met z'n allen doen. En dan moeten wij moet er bij ons niet heel veel gebeuren qua mutaties. En dan bedoel ik de spelers die weggaan of blessures en schorsingen. Nou, laten we het daar maar over hebben. Hè? Daar zijn wij wel... Ja, als die Sam Larsson weggaat, dan zak je naar 8. Overdreven. Nou ja, dan komt het degradatiespook langzaam dichterbij, Joep. Nee, ben je er veel mee bezig? Nee, helemaal niet, eerlijk gezegd. Heb je geen plan B? Jawel. Dames, goedemorgen. Wat kan nog beter? Goedemorgen. Waar trainde jij op afgelopen week? Herhalen wat we gedaan hebben. Toch vooral het herhalen en het verfijnen. Ja. En wat is dat dan? We hebben daar in groepjes over gesproken met de spelers op trainingskamp. En een aantal vragen gesteld. En er waren, in een kleine setting krijg je hele leuke gesprekken. En uiteindelijk bleek dat alle spelers graag verder willen gaan op dezelfde voet. Word je nog 8e? 9e? Ook dat zou kunnen, ja. Toch wel? Ja. Dat zeuren tegen de 4e man, dat hangt een beetje om je heen. Vind je dat zelf ook? Dat om me heen hangt. Je zeikt zoveel tegen die 4e. Ja. Daar is hij ook voor. Ben je daarmee bezig of niet? Ik ben daar wel mee bezig. Ja, niet met de 4e man, maar ik ben wel met dat, daar ben ik wel mee bezig. Alleen, ik ben het daar niet altijd mee eens, moet ik eerlijk zeggen. Want, waarom niet? Nou, omdat het ook af en toe uit wordt vergroot. En ik kan me dit jaar 2 wedstrijden herinneren, daar was er Zwolle 1 van. En inderdaad, als ik me dan terugzie op televisie, denk ik, jeetje, wat ben je nou in godsnaam aan het doen?